Vannacht had het gevroren. Heeft het gevroren. Vandaag wordt het een mooie herfstdag. Met zon. En als het goed is komen Klaus, Sandra, Emily en Selina. En gaan we de stad in. Ik ga eerst eens eventjes naar het toilet. Grappig om tot ontdekking te komen dat die boerderij waar ik elke keer naartoe had willen lopen, dat roofvogelpark is waar ik van de week ben geweest met de familie. Eigenlijk vlakbij. Gewoon het pad volgen naar beneden en dan weer terug. Het is nog steeds hartstikke koud. Ik heb mijn stoel in de zon gezet, maar daar gaat het even niet van komen. Ik wacht eigenlijk op een telefoontje uit Saarbrücken dat ze eraan komen. En morgen ga ik weer terug naar huis. Ik heb net het trouwe beestje volgetankt. Ik heb afgerekend. Ik heb hier 9 dagen gestaan voor 123 euro. Hoe vind je dat? Eigenlijk zonde met dat mooie weer weg te gaan, maar ik moet een beetje op mijn geld gaan letten. Als de Saarbrückers zouden komen, zouden ze bellen en zouden ze vroeg komen. Aangezien het inmiddels 12 uur is geweest, gaan die niet meer komen. De enige buren die ik had zijn ook inmiddels weg. Ik ga een plasje maken en dan ga ik Saarburg in. En dan letterlijk eerst maar eens naar Den Burg. Daar ben ik vandaag nog, deze week nog niet geweest. Het geluid dat je nu hoort is de kabel die aan het breken is. Dus ik kom sowieso beneden. Bijna boven. Daar gaan we omhoog. Oké. Ik zal maar niet verder gaan tellen. Ik was geloof ik bij 2200 gebleven. En dat geloven jullie vast toch niet. Zoals gewoonlijk. En dit zijn ook wel hele lange treden.
puntje bovenop. Dat hadden jullie al begrepen. Dat het geen vierkantje werd. Zien jullie de stoeltjeslift omhoog gaan? Of naar beneden, net hoe je het bekijkt. Daar bovenop ligt de camping. En daar is zowaar nog weer een uitkijk te horen. Daar keek ik al even naar uit. Naar die toren. Leuk vakantiehuisje. Zo, daar waren we plotseling weer. Nee, de watervallen. Ik sta er gewoon weer een eindje uit. Ik ben aan het kijken waar of dat leuke riviertje. Kijk, dat leuke. In Saarboer uitkomt. Het is hier een stuk smaller. Dus ben ik echt helemaal buiten Saarboer. Dan loop ik nu om het zwembad heen. En dat zal zijn water wel uit de Loijke halen. En dat doen ze inderdaad, want ik heb hier de Loijke weer gevonden. Daar komt hij uit de bergen. Alles. Zo, ik ben net voorbij de begraafplaats gekomen. En we zijn nu weer in de bewoonde wereld. Kijk, en deze mensen kunnen de was doen in de Loijke. Dit is wat anders dan in de Suneel. Kijk, en daar heb je
De burcht weer. Toch weer een lekker eindje gewandeld vandaag. Vond weer een snitseltje verdiend straks. Ja, daar was ik ook al binnen. Nou wordt het misschien wel tijd voor een hapje of een drankje. Maar dat kan ik ook op de camping doen natuurlijk. Het wordt een beetje eentonig, maar ik heb nog niet naar mezelf gezwaaid vanuit de stoeltjeslift. Dit is voorlopig de laatste keer dat ik erin zit. Want ik zal toch volgend jaar niet weer hier naartoe gaan nemen gaan. Hoewel het wel erg mooi is hoor. Heb ik 3 dagen geleden mijn rug bijna gebroken. Het gaat inmiddels wat beter, maar ik voel hem nog steeds. Hier zijn we weer bijna boven. Oh, we stoppen, want er moeten zeker fietsen ingeladen worden. Nee, moeten de kinderen uitstappen. Nou, tot over een paar jaar. Zo, we zijn weer thuis. Het oude beestje staat op me te wachten. En dan nemen we de laptop mee naar het restaurant. Dan kunnen we even internetten. En dan gaan we een lekker schnitzeltje eten. Dat heb ik gewoon verdiend. Zo, even mijn e-mail checken. En mijn financiën. En mijn welverdiende schnitzeltje. En een lekker biertje. Nou, nog eventjes lekker een half uurtje in het zonnetje een boekje lezen. Dan gaan we zo redelijk aan. Eens een beetje inpakken. Een filmpje kijken of even televisie kijken. Mijn Deutsch geht er wohl auf Führer aus. En dan morgen ab in die Heimat. Is de waakhond nog wakker? Goed opgepast, Jochie. Nog een laatste blik. Daar Kruifvogelpark. Het gaat weer koud worden vannacht, jongens. Het is nu al koud. Je kunt ook merken dat het herfstvakantie is, want ik hoor overal Hollands praten. En ik heb ook alweer nieuwe buren. En daar staat ook weer een heel zwikkie. En daar zijn ook nieuwe mensen gekomen.